Melissa Jansen uit Eindhoven en Dave Vermeulen uit Helmond hebben het geschopt tot de live shows van The Voice of Holland. Met z'n tweeën rijden de gekke Brabanders een aantal keer per week naar de studio's in Hilversum. Ja? Hallo! Welkom. Hallo Nederland! Wat een volkje voor. Zeg, zijn jullie er klaar voor? Ja, wij zijn er zeker klaar voor. Wat maakt Melissa nou zo goed? Nou, Melissa heeft wel een uniek geluid, vind ik. En ze heeft wel, dat ze die mooie uithalen, zeg maar, dan... ik weet niet, ik hoor dan wel Melissa. En dat vind ik wel heel tof, want ik hou wel van iemand die een beetje een eigen sound heeft, zeg maar. En je hebt heel veel goede zangeressen, maar zij is dan weer anders dan de rest. En dat vind ik wel tof. En wat maakt Dave zo bijzonder? Ja, Dave is gewoon een rocker, hè. Dave is een van de weinigen in The Voice. Dus het is wel iets heel speciaals wat hij iedere keer neerzet op het podium. En Dave is mijn maat. Hebben jullie overwogen om als duo met z'n tweeën iets te doen? Nee, dat kennen wij niet. Kennen wij niet. We zitten al zo 1,5 uur per dag met elkaar in de auto en dan worden we gek van elkaar. En dan huilen van het lachen gewoon. Ja, dus op het podium dan gaat het helemaal mis, denk ik. Ja, repeteren jullie ook samen in de auto, samen met deuntjes zingen? Gisteren kerstmuziek, hè? Ja, gisteren kerstmuziek gezongen. Dus nou ja, wie weet. Laat eens wat horen, want ik ben best benieuwd. Oh nee. Dat weten we niet meer hoe dat gaat. Maar het was iets met Stille Nacht, denk ik, of niet? Oh. Ja, die stond er wel op, maar die hebben we niet gezongen. Wat ga jij vrijdag brengen? Toch wel mijn eigen ding weer, moet ik zeggen. Het heeft wel weer ballen, zeg maar, dit nummer. Ja, hier zit Nederland wel weer aan wat ik doe. En dat vind ik wel heel fijn dat ik daar ook naar voren mag brengen. Dat klinkt een beetje vaag. Hoe heet het nummer? Ja, dat mag ik nog niet zeggen. En jij? Wat ga jij brengen? Het is wel een wedstrijd, hè? Ik ga klein beginnen. Voor een beetje hetzelfde effect als mijn auditie, maar dan met piano wel. En uiteindelijk pak ik steeds meer uit. Ja, en dan gaan we weer naar het grote met uithalen en zo. En als ik op jullie moet stemmen, dan moet ik bellen? Of sms'en? Bellen en sms'en. Welk nummer moet je even zelf reclame maken voor jezelf? Weet ik niet, voor mij is 0909-1303 en sms Dave naar 3131. En voor jou sms ook. Melissa naar 3131. Oh, Melissa naar 3131. Is het niet 0909 en dan? Moet niet verkeerd zeggen, 10. Want dan stemmen ze op iemand anders. 1310. 1310. Denk ik. Zo niet, dan moet maar even vrijdag gaan kijken. Wij kunnen niet wachten. We houden je niet langer op. Heel veel succes. Ja, als jullie winnen, wat dan? Dan gaan we feesten. En bier drinken. En Dave met bier. Ja. En ik heb wijntjes. Ja. Nou, zing ze nog onderweg, hè. Dankjewel. Dankjewel. Vrijdag staat de volgende live show programma om 8:30 op RTL 4. Thank you.